beste meisken, zitten Jim al klaar. Hier komen wij weer on. Ziek je nou maar, plak, er komt nog meer. Want daar is Neil. En dat is Paul. Wat wij alweer beleven, zeggen Jim in het kwartier. Waar kennen we de prijs op helje is dat ik te vier. Sa humor en spanning, die komen eraan in Dogget. Van Frieske Pjan. Neil, wat komst u elke dag bijzonder origineel op? Origineel. Ja. Dat has goed zijn, Paul. Ja. Welkom mensen thuis. Welkom, mooi dat je me zorgen naar de derde aflevering van Dogget van Frieske Pjan. En Joert hebben ik weer een hilarisch en komisch programma. En om de spanning er wat in te houden, hebben wij een variatie aan gasten, muziek en hilarische speeltjes. En je mag natuurlijk ik weer naar de derde aflevering van onze dwarpskrimi Rabarbersjen. Ja, en juster, en die daarvoor hebben we een verzoek dienen om te reageren op Twitter. Broek hashtag #Diendwarp12. Of op het gastenboek van www.frieskepjan.nl. En ik moet zeggen dat hij massaal dien, massaal zelfs, dat het gastenboek de juster een uitlijn had. Maar Neil had toch nog een paar leuke berichtjes daar Helly kind. Ja, zeker. Ik ha van Jasper, die geweldige noten, ga zo door Friese Palen, top Paul. En van Elke en Johannes, die wen je hier nog maar krek. En die ben nou al heel erg trots op Frieske Pjan. En ze hier de namen voor de band, de Pjelsters. Ja, en ik daar is massaal gehoord aan jongen, want ik heb nog een paar leuke namen voor de band. De Hutspot Rockers, Lanterfantenband. En verder binnen de berichtjes van uit een Booreiland en zelfs vanuit Leiden. Dus het kind het op, geef daar alsjeblieft mee terug. We wensen je van nou een heel noffelijk jaar loeren. Maar nou gaan we eerst naar de muziek. Ja, en dat is Joert wel een heel bijzondere artieste. Want het is het jongste muziektalent van ons dorp. Dat is namelijk Anouk. Hallo Anouk. Hoi. Hoi. Wat is er prachtig uit van? Kijk, is er soms trouwen? Nee. Nee, wat is dan aan? Zingen. En wat is voor u jongen? Maaien erbij. En hast dat wel eens vaker dien? Ja. Ja, waar dan? Op squouwen. Oké, en nog op meer plakken? En daar kunnen dorpschoors. Oké, en ik kijk eens, ja, du hast al een keer mij die een onieren voor de talentenjacht. Ja. Kun je daar wat over vertellen? Dat weet ik net meer. Oké, nou dat jouwt verder ik niks. Hey, bist er klaar voor? Ja. Oké, dames en heren, jou een hartelijk applaus. Hier is Anouk met Maya erbij. Het was een land, Ik weet niet waar. daar woonde eens een kleine bij. En wie beleefde het Klinkt raar, een avontuur voor jou en mij. Dat kleine bijtje had een naam en heette Maya. M-A-J-A, kleine bijtje Maya. Kijk en luister allemaal, Altijd weer een nieuw verhaal. dus ga maar zitten, want hier heb je bijtje Maya. Dat lieve kleine slimme bijtje Maya. Maya, nooit was je Maya. Maya, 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 Beleeft een avontuur. Nou, geweldig, geweldig. Ik vind het heel knap. Zij is hier hard. We kunnen nou naar deze bijzondere band. Welkom Hille en Cor en Wim. Jim joggen er wat minder schattig uit als Anouk. Maar wat geef je hem eigenlijk voor de jong? Nou, wie toch hetzelfde vers als Anouk, alleen dan op zijn eigen schattige manier. Oh, hoe heet dat? Grunten? Grunten, ja. Oké. Jongens, de band blazen!
Mijn volgende gast had eigenlijk geen introductie meer nodig in het land van Hienstermeesken. Want in de Hiensterwereld is hij alom bekend. Heel grutsk ben ik om als gast te verwelkomen uit uw eigen Frieske Pjellen, Syberen Menkema. Welkom, Syberen. Hoe bist u eigenlijk in Frieske Pjellen te landen gekomen? Nou, zoals al zei, we gaan proteïnders. En wij, Jolanda en ik, die werken beide in de drie noordelijke provincies. Dus we zochten een wenplak. Werd we en de Romte in, een bjorkerij in, een stukje land erbij. En werd we de Hinders huismaaien kennen. En zo ben we hier in Frieske Pjellen te landen gekomen. Oké. En hoe bist u eigenlijk, Syberen, in de Hiensterwereld te landen gekomen? Dat is met name al kwam om in Heitemem. En mijn pa en Beppe, die hebben altijd al Frieske Hinders en die werken op laan met de Hinders. Voor de meermachine en de zwielmachine en alle laanwerk wat erbij hadden. En als jonkje van fjouwer tuf ik daar dan wat op de Hinders rond. Oké. En waarom het vakkeur voor het Frieske hinder? Nou, ik vind wel dat je Fries bent en je komt uit Friesland, dan maak je vakkeur uitgaan naar het Frieske hinder. En zoals ik al zei, is mijn Heitemem hier niet bij de Frieske hinders, dus zo is het bij u eigenlijk met de paplevel ingegaan. Oké, nou ik begrijp je helemaal op dat punt, want mensen die het mee kennen, die weten dat ik een gek op Frieske hinder ben. Dus, nou wil ik nog weten welke prijs dat er, want u had een protte prijzen won, welke prijs zit er nog net bij die in de kast, maar zou ze toch ooit nog graag eens winnen willen? Dat is eigenlijk een makkelijke vraag. Ik maak even een introductie aan. Ik doe een discipline tuurginders voor de Frieske Sjees. Dat is een originele Frieske sport. En daar heb ik van alle 4 disciplines 4 won. En ik meerdere keren. En ontbreekt nog 1. En dat is twaspan voor de Frieske Sjees. En die wil ik echt heel graag een keer winnen. Maar ik pis je elke keer niet in de pot. Oké, maar ik weet zeker dat het die echt nog wel eens een keer gaat lukken. Dat weet ik zeker. Wij doen het beste voor. Wij rennen steeds bij de eerste 3 mei. Eerst 4 soms. En het is soms de vorm van het dag. En ik hoop dit hier dat we misschien eens een keer geluk gaan. En oors volgend hier. Ja, oké. Nou, ik wil nog heel lang met die verder praten. Maar ik moet afsluiten. Ik wens je die een protte succes. En bedankt voor het interview. Meestal Syberen Menkema. Hey, Peter, jongen, wat doe je nou? Ja, jongen, dit kind net. Wij maken hier live televisie, nu knalst je maar die motor terug. Kom op, man. Ja, maar je moet toch weten wanneer mijn motor fertig is. Ik moet weer naar Duitsland terug. Ja, jongen, dit kind, het is leuk en aardig dat je hem hier binnen, maar alsjeblieft, gedraag niet een beetje. Ach, Paul, dat doet me lijden, jongen. Ik heb het niet gewoest. Ja, dat zit hier in mijn Duitse krek wat te vaak. Nou, wat hebben we eens op de hals helemaal de meesten? Gelukkig zit dus volgende gast al klaar en dat is Vrouwtje de Graaf. Vrouwtje, welkom. Nou, dank u wel. Ja. Hey, ik hoorde net, denk ik, dat ik zeg dat je de topsportster van Frieske Pjellen bent. Wat is die sport? Ik doe gewoon turnen. Dat doe ik al bijna mijn hele leven eigenlijk. Oké. Hey, en nou, turnen bestaat dus vele onderdelen. Welke onderdelen zijn die specialisatie? Ik ben vooral heel sterk op vlier. Daar heb ik al 4 Friese titels op. En op balk ben ik inmiddels ook wel aardig op gang. Daar heb ik al 2 titels op. Super. En dan had je wat van die medailles mij aan. Welke is bijvoorbeeld van die Friese titel op een vlier? Dit was mijn eerste titel van mijn turnclub werk nou ook nog turnen. Deze is eigenlijk wel heel bijzonder, want ik hier net een heel geweldig hier. Maar het sluit er geweldig uit toen. In een Friese titel. Nou, hey, super. Hey, en wat kunnen we vandaag van de toekomst nog verwachten? Olympische Spelen 2012? Nou, daar ben ik inmiddels te oud voor. Ik ben alweer 18 en dan ben je eigenlijk al oudskreun in turnsport. Dus ik hoop je dat ik hoe 2 kan zitten dat ik nog op het NK kan staan. En dat is mijn doel. Oké. Hey, wij hopen dat maar die mei. Zoest ik een van die trucjes of van die oefeningen snel te kennen? Nou, ik kan wel een beetje laten zien, maar hier een matje, dus ik zal zo wel even een kunstje laten zien. En wat gist dan aan? Ik liet eerst een overslag zien, dan liet ik een spagatenserie zien en nog even een boogje en dan wie dat het ik wel weg. Nou, ik zou zeggen, ik in gang. Dames en heren, Vrouwtje de Graaf. Mag ik die meenemen? Oké.
Meesken, vrouwtje de Graaf. Vrouwtje is bruiner dan ik, Paul, zeg dat? King Gauw. Oh, nou. Mevrouw Heidi. Ja? Jo, verliezen wat. Ach, du meine Güte. Maar we de boeien nou ik nog versieren. Ja, nou, nein, natürlich nicht. Wat hebben we hier wat? Ach ja, das Gescheiß mit meinem Freund Peter. Mann, da muss man doch ein Pipi von machen. Oh, bitte, wo ist die Toilette? Bieten. Ik nog bieten, tank. Nou, wo ist die Toilette denn? De toiletten? In mijn graadhuis. Immer gerade aus. We raven die meesten, Paul. Ja, maar gauw terug in mijn volgende onderdeel. Dat is weer uw spultje. Dat is ik een vorm van topsport. We hebben nog 4 deelnemers oer, dus het is inmiddels een select gezelschap. En het spultje van Joert is bitterballen fretten. Oh, Paul, maak mij het waan. Ik ben gek op bitterbal. Nou, ik zou dat net waarneel. Oh. Laten we dat maar horen onder de rest van de deelnemers. Oké. Die zie je klaar. Ik zal het speeltje snel even uitlezen. Het is de bedoeling dat je hem in 1 minuut tijd zo volle mogelijk bitterballen opeten. En degene die het aan het eind van die minuut het minste bitterballen opeten had, die gaat net met mij naar de prachtige finale van Sneun. Arwin, ben de bitterballen klaar? Oké, nou dan maar stoet het startschot aan. Ja, en daar ben we weer onderwijs bij het bitterballen fretten. Ik zei het zo krekkel, het is nog een selectiegezelschap is er oer. We doen toch wel de crème de la crème van Frieske Pjellen en de wit hut in omhap. Ze zijn stil en er zit een bepaalde techniek zit erachter wie Ingrid Zurich, die door het liedje hapjes niet een keer. Al is de bal rond en hiet, reis je hem net kwijt. Ja, dat is dat has toen mooi zijn. Gerben Bosma, dat gaat ik goed. Smijt je ze wat, Gerben, jongen? Of is het dan niet de kant? Brooi hem alsjeblieft net. Daar had ik geen saus bij volgens mij, maar daar rek ik dan alleen nog maar extra vol van. Kom op jongens, dit moet hudden, dit moet botterkinnen aan. Lees je hem eruit en dan geef hem net mij naar die mooie finale van Sneun. Dat wil je toch net missen, kom op. Stop zien hoe die dingen, Marianne. Kom op. Ja, Loltje, smijt je ze wat? Net van die moeshapjes van komen, dan wil het hem net goed zo. Zo maak ik het graag zien. Hoe zitten we in de tijd? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en stop! De uitslag krijgen wij aan naar Uzes dwarfskrimi Rabarber. Ja, en daar gaan we dus nog naar Sjen. Rabarber. Is het slagers, ja? Oh, je moet hem maar even zien. Oh, mijn lieve Barbie. Nou moet het slagje. Doe je het altijd in? Wat gaan we daar? Ja, zie, dit is Barbie. Ik ben helemaal squallen. Nee, maar misschien wel op Doris kwallen. Nou, dan zijn we dan nog wel even helemaal dat. De squallen die is dan, ja, die is daar, aan die kant, bij de grutte die. Wat haast je dat, Tina? Dit is Barbie. Had je hem had ik jongen? Nee, die haak net zo, maar misschien is ze wel binnen. Oh, maar we dan eens even bent, ja? Oh, wat is dit een rommel hier? Ja, dat is voor de rommelmerken. Als een goed Barbie en hoe als vinden komen. Hé, Ja, dat is een mooi wijze. Oh, is het weer spannend. Wat is het weer spannend. De uitslag van het speeltje is bekend, toch Paul? Ja, uw strenge, doch rechtvaardige jury Arwin van der Wier. Door had de uitslag Arwin Waar had de minste bitterballen opeten. En met Jongsma hier, de 4.
4 bitterballen Engbert. Nou, dat is ik wat. Maar Lokweenske, dat is eruit best jongen. Er was net wiet en was mooi waar Maarten hier is. En dan zijn we alweer aan het einde van de derde aflevering van Droghet van Frieske Pjelm. Morgen zijn we er weer. En dan hebben we een optreden van de musical De Jantjes. We gaan een interview met Jaap Malenveld. We doen een speeltje uiteraard. Peter en Heidi zijn we van de partij. En nog volle meer. Dat mag je En Tine, die zie ik het natuurlijk naar Barbie. Maar als Jim iets jongen had, jongens, in het dorp, hè, hoe lietse aanwijzing dan ik. Bel je tante Tine, alsjeblieft, dat zou ze zo wies mij wezen. Ja, en via het ik net een berichtje te plaatsen op www.frieskepjelm of op de Twitter. We gaan eruit met een fantastische Anouk. En die had inmiddels een gezelschap gekregen van Sanne. En gevolgd er ook nog een versje van Blazen. Mooi. Mooi wensje, hè? Wij kikkertjes zijn aardig om te zien. Wij kikkertjes zijn aardig om te zien. Oeh-wak, wak, wak, oeh-wak, wak, wak, oeh-wak, wak, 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 wak. Oeh-wak, wak, wak, oeh-wak, wak, wak, oeh-wak, wak, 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 wak. Wij kikkertjes zijn aardig om te zien. Wij kikkertjes zijn aardig om te zien. Oeh-wak, wak, wak, oeh-wak, wak, wak, oeh-wak, wak, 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 wak. Oeh-wak, wak, wak, oeh-wak, wak, wak, oeh-wak, wak, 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 wak. Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Anders raak je de weg nog kwijt en dan heb je later spijt. Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Anders raak je de weg nog kwijt en dan heb je later spijt. Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Wie heeft jou een dachtig, de lente weer prachtig, het centje dat ging er strak. Ik zoek een blokje om, net de led bij waarom, op fietske mijn gemak. Maar de eerste man, rek ik in de war, de vlam is die op de wei. Ik zei, paar pinkjuster, het lukt al juster, en ze zei, kom nou maar eens mij. Ja de mens, ja de mens, ja de mens, ja de mens van het oudje. En ze zei, kom nou maar mee. Ja de mens van het oudje. Dan de wies van de fiets en de mandje fiets. Kom nou maar, de meiden uit mij hadden iemand keer. En misschien wel meer, de dijk die heeft al lang met mij. Maar de wies doet mee, maar dan ben je mee. De straat die is nek in Utrecht hier. Ja, is jou en een achter, moeilijk en wat achter. Die eerste man, het wel eens niet. Ja de mens, ja de mens, ja de mens, ja de mens van het oudje. En ze zei, kom nou maar mee. Ja de mens van het oudje. Prachtige kleer, op tv en in de krant. Er is ook wat, dan weet ik hoe het kan. Misschien is het voor het oudje, maar ja de